Voor alle Blutsenen is het een grutte teleurstelling. De kampioen van 2019, skipper Jeroen de Vos, is op het heden met gezin op vakantie in Friesland. Hij kent er nog net bij dat ik dit hier de IFKS net trok jet. Ja, waardeloos. Compleet waardeloos. Ik hoorde het vanochtend en ik dacht, nou ja, je voelt hem al aankomen met z'n allen. Maar als het dan eenmaal de beslissing er doorheen is, dan is het echt waardeloos. Ja. Als ons lolletje het probleem van iemand anders wordt, dan moet je afvragen of je dat wel wil. Bij de scootjeszielerij volgt het publiek de wedstrijd op de kant of op het wetter. Nevens de burgemeesters is het net mogelijk om alles uit te sluiten. Ook net maar grutte inzet. Wij kunnen net met elkaar regelen dat er geen publiek aan de kant staat. En dat de mensen net dicht op elkaar staan. En voor het wetter geldt in feite hetzelfde. Als er hier en daar in staan zo, dat is nog net zo slim. Maar nou met die nieuwe maatregels, ja, wij kunnen dat net echt in de hand houden. Hoeveel toezichthouders, hoeveel verkeersregelaars en hoeveel beveiligers we inzetten zo'n. Het evenemententerrein is eigenlijk de hele provincie. Nou, en je er maar eens aan staan. Dat slag het hier net. Er binnen 62 teleurstelde scootjebemanningen, maar de familie en fans, maar ook voor alle vrijwilligers in het dorpen is het een drama. Zoals voor iedereen het een drama is, werd geen één man verlien betinken kan hier dat het taal besmettingen werd dan niet meer zo dat nou in deze mate gebeurt. En dan nog de vraag, hoe komt het maar de SKS? Want daar komt nog meer publiek op aan en dezelfde burgemeesters moeten hierover ook een besluit nemen. We hebben vanzelfs ook in goed oerlis met het SKS-bestuur. Die hadden ervoor gekozen om van Jonne nog een ledenvergadering bij elkaar te roepen. Daar zal ik bijwijzen. En dan zullen we daar, hoop ik, tot een verstandig besluit komen. Ja, hij heeft ook een roerend advies daar. Wij proberen wel consequent te wezen. En een verstandig besluit is in dit geval een roerend advies om het net erom in te Ik leggen. ren net op de besluiten van die ledenvergadering vooruit. Ja, daar kijk ik nou net op vooruit in. Dat zullen we van het is Jonne haast wel. de enigste conclusie die je ook kennen. We zullen goed met elkaar interpreteren, maar ja, er tekent zich wel een lijn uit.